Hairdresser discovered. Dan laten we even langs gaan tijdens de race. Yo kijkers van Marcel zijn, welkom terug bij een nieuwe aflevering van Test Drive Limited 2. Vorige aflevering zijn wij bezig geweest met twee races alvast uit deze challenge, of uit deze championship. Zo moet ik het eigenlijk noemen. En die twee hebben allebei gewonnen met een ruime voorsprong, dus dat ging op zich best wel goed. We hebben nog openstaan een speed, een time en twee races. Dus we beginnen vandaag met speed, dan doen we een race, dan gaan we waarschijnlijk de volgende aflevering verder met met de time en nog een race en dan zijn we klaar. Dan gaan we door naar het A5 High Championship en dan krijgen we waarschijnlijk een auto van een Mattie die verloren heeft van mij. Dan moet ik die race nog wel winnen, maar dat is meestal een eitje. Dus. Minimum speed, 120 km per uur. Ik ga mijn best doen. Het moet zeker wel lukken met de Lotus Evora Solar Crown Edition. Die drie tandjes omhoog getuned is, dus dat moet helemaal goed komen. Laten we gaan starten. Want daar heb ik op zich wel zin in. Een beetje tempo in deze serie. Ah, you see what I did there? Een beetje tempo, auto's die snel gaan. Oké, laat maar. Echt, die is zo slecht. Race game, een beetje tempo in de serie. Zucht. Het erg is, ik maak ze zelf. Moet ik echt niet doen. Ik moet er echt mee ophouden. Waarom ben ik begonnen met YouTube? YouTube verpest mijn leven. Nee hoor, YouTube is super cool. Jullie zijn ook super cool. De kijkers die deze serie ondersteunen. De game is wat minder cool, want die geven me een penalty en minder punten en zo. En dat is niet leuk. Want het ging allemaal zo lekker en dan krijg je nog meer penalty van auto's die ook niet kunnen rijden. Waarvoor ik af moet remmen. En dan kan ik nog minder punten halen. Kom op. Hou het leuk hoor. Anders ga ik het nog een keer doen. Dat moet ik waarschijnlijk sowieso wel. Maar goed, dat maakt niet uit. Gewoon lekker snel, lekker vooruit. En dan komt er een bochtje aan. Dat is niet relaxed. Bocht, bocht, bocht. Snel, bocht. Bocht. Penalty halen. Jij! Vijfde? Wat? Nee, daar klopt niks van. Hoeveel moet ik halen dan? 710 punten? Ga je menen? Nou, ik wil hem nog een keer doen hoor. Ik wil hem nog een keer doen. Ik wil meer punten halen. 710? Serieus? Dat is vet veel. Ja, nou ja, ik ga mijn best doen. Waarschijnlijk gaat het toch wel weer niet lukken. Maar ik ga mijn best doen. Even kijken. Voor mij gaat het lukken. Ik heb echt een auto nodig die sneller optrekt. Dit is ook niet te doen. Zo, nice. Geen penalty alsjeblieft. Nice, cool. Oké. Hier zo lang. Waar moet ik heen? Ik moet die... Au. Ja hoor, tuurlijk. 77 punten penalty en nog eens een keer helemaal stil. Ik moet echt beter op de kaart kijken. Hoe dichtbij ik al ben. Ik ben dat gewoon niet gewend, weet je wel? Ook met shooters. Als je dan... Moet je op de kaart kijken, op de map, van ja, hey, waar zijn die grappies? Waar zijn die grappies die me allemaal neerknallen en zo? Want zo noob ben je wel. Je wordt allemaal neergeknald en zo. Maar je weet niet waar het vandaan komt. Je ziet wel van die rode stipjes en zo. En dat is allemaal hartstikke leuk en aardig. Maar ja, ik snap het gewoon niet. Dan is natuurlijk de vraag, hoezo kan je een minimap niet snappen? Nou, ik kan het. Ja. Nou, ik ben benieuwd of het nu wel gaat lukken. Ik heb al aardig wat afgeremd, dus ik vrees het ergste, eigenlijk. Auto van links. Gelukkig. Ja. Tweede, ik vind het prima. Tweede is te doen op zich. Dat is wel mooi. Nou, dan vind ik het goed hoor. Dan is het wel mooi. Kijk, en dan sta ik nog steeds 11. Ik sta 11 punten voor! Boeia! Dat had ik eigenlijk echt niet verwacht. Dat ik 11 punten voor zou staan.
onweer. Hoor je dat? Help. Nou, een race nog. En dan sluit ik waarschijnlijk de aflevering alweer af. Kom op, toe dan. Goed zo. Ik heb niet eens bijgehouden wanneer ik ben begonnen. Slecht. Zo, ik ben nu zo'n... ik doe een gok. 5 minuten bezig. Ongeveer. Zeg maar in de comments niet of het klopt. Wat ik zeg. Ja, mag ik racen? Hallo. Ja, leuk. Allemaal die verhalen van jou en zo. Maar ik wil gewoon racen. Laat maar. Hoppakee. Even lekker gassen nu. En dan gaan racen. Hairdresser discovered. Dan laten we even langs gaan tijdens de race. Ja man, goed verhaal. Laten we dat gaan doen. Jammer genoeg kan dat niet. Anders had ik het serieus waar gewoon gedaan hoor. Dat leek me echt wel leuk. Op zich. Ah, jij kan ook niet verder. Oeps. Ik zit nu helemaal vast. Oké. Okay. dat was niet verstandig van mij. Sorry. Lekker slim bezig, Marcia. Dank je. Dank je wel, kijker. Fijn dat je me zo steunt in deze moeilijke situatie. Maar zo moeilijk is hij ook weer niet, hoor. Ik bedoel, het is gewoon een race. Hoe moeilijk kan dat zijn, joh? Gewoon, huppakee, racen. Zo van een BAM! Moving like the speed of sound. Jawel. Ga ik het weer doen, hoor. Serieus. Ik was bijna weer tegen het muurtje opgeknald. Dan bega ik dezelfde fout weer. Dat is niet slim. Dat is echt niet slim. Serieus waar? Niet slim. Kijk, en hierdoor is de regen dus wel vervelend. Want je slipt echt als een neten. Jongens, mag ik turbo? Ik wil nitro. Nitro! Ik mis wat. Zit er nitro in deze game, Marcel? Nee, tuurlijk niet! Aan de kant. Mag ik jou beuken? Cool. Ja, oké. Okay. Oh, dit herken ik. Hier ben ik net ook geweest. Alleen daar ging het net ook mis, dus. Toch, dit is toch... Ja, hier ben ik net ook geweest. Leuk! Gaan we oude plekjes opzoeken. Oh, ik moet 3 rondes rijden. Oké. Okay. Dat maakt het een stuk uitdagender. Dat wist ik nog niet. Jongens, leuk dat jullie mij dat ook een beetje op tijd vertellen en zo. Van, ah, Marcel, 3 rondes. Oké. Okay. Halverwege de race. Ah, 3. Oh, shit. Ja, de baal je hoor. Als je dat halverwege de race pas te horen krijgt. Dat is niet cool. Nee, niet bepaald. Oké, okay, en dan ga je hier weer afremmen voor de bocht die hier zit. Ja. Dat noemt men tactiek. Ja, hier is het letterlijk leven of dood. Rij je hem niet op tijd af, dan ben je morsdood. En ik was bijna het gras ingereden hier zo. Dat is ook niet echt bepaald handig. Zo, hoppakee. Gelukkig is het in deze game niet zo van als je niet op tijd afremt dat je dood bent. Want je staat er zo ver achter dat je wel zelfmoord zou willen plegen. Maar moet je maar niet doen. Het is gewoon deprimerend de achterstand die je dan oploopt. Maar ja, laten we het daar maar niet over hebben. Dat is niet zo'n gezellig onderwerp, vind ik. Er zijn leukere onderwerpen. Dus ja, laten we het maar over een leuk onderwerp gaan hebben. Zoals auto's. Wat voor auto's zouden jullie graag willen hebben? Laat me weten in de comments. Ben ik heel erg benieuwd naar. Ik zelf zou heel graag een mooie, dure Mercedes of BMW willen hebben. Een van die twee. Waarschijnlijk een Mercedes. Mercedes lijkt me nog net iets fijner rijden dan BMW. Mercedes is wat minder passerig, vind ik. BMW zit er allemaal zo van, ik heb het geld. Ah. Mercedes ook wel een beetje, maar ik denk dat ik toch net iets liever een Mercedes heb dan een BMW. Maar ja, laat maar weten in de comments hier beneden wat voor auto jij graag zou willen hebben. Daar ben ik wel erg benieuwd naar. Nou, het is wel een beetje realistisch, hè. Je moet er ook een beetje mee kunnen rijden. Dus geen Bugatti Veyron zeggen, want daarmee mag je niet openbare weg op. Tenzij je de politie bent. Dan mag het wel. Nee, maar serieus, op een Bugatti Veyron kun je geen kentekenplaat krijgen. Dus mag je niet de openbare weg mee. Dat is echt heel erg jammer. Die auto die kost 1 miljoen euro. Maar je mag er de weg niet mee op. Waarom zou je hem dan willen hebben? Ja.
Ik zou het ook niet weten, echt. Maar volgens mij is de Bugatti Veyron echt een van de bekendste auto's ter wereld. Maar bijna niemand heeft hem. Raar, een rare wereld. Hoe zit het in elkaar? Ik zou het niet weten. Wil je het weten, Marcel? Nee! Oké, dan zeg ik ook maar niks, hè. Je wilt het niet weten. Waarom maar meer mensen die zo makkelijk deden? Van, oh, je wilt het niet weten? Oké, ik hou mijn mond wel. Ik heb er zelf ook last van, hoor. Van, wil je het weten? Nee? Oké, nou, ik praat toch door. Ik zeg het toch wel. Want uiteindelijk krijg je het toch wel te weten. Vanaf mij komt dat niet. Dan heb ik liever dat het vanaf mij komt. Daar heb ik zelf wel heel erg veel last van. Ik zeg toch wel wat ik wil vertellen. Zoals in deze video. Hallo, leuk dat je nog kijkt. Ja. Daarvoor zijn jullie naar deze video gekomen. Om mijn verhalen te horen. En ik heb zo'n idee. Dat volgens mij best wel pittig goed gelukt is. Want dan zijn we eerst geworden. We staan ruim voor met, even kijken, even tellen, 13 punten. Dus, volgens mij lukt het wel. Het gaat goed komen. Dus, hey jongens, bedankt voor het kijken naar deze aflevering. Druk op dat duimpje omhoog, druk op het knopje abonneren. En dan zie ik je in de volgende aflevering gewoon weer terug bij een nieuwe aflevering van Test Drive Unlimited 2. Waarin wij hopelijk de championship gaan afronden. Zou ik wel heel erg tof vinden. Druk op het duimpje omhoog en tot de volgende keer. Doei!